Dia is pinandolieko van die nombor. Oor die liefde was er oorlog voor 100 jaar tussen manschap van Ongoloza in de stam van 2-8 en manschap van Scompizo in de stam van 2-6. Ons het Battlefield toegemaakt op die vlag en die vuurhoeken en ook in Afrikaanse straten. Op die Battlefield spelen ons die geheime taal van oorlog. Ons vallen ons opstand, die stilvrienden zoals enemies op een schaakbord. Venomous Records. Bagay dala azino mo pio chains me bro. Bagay dala azio when she is Jay me bro. Sounds like I stand up, sounds like I race me bro. The game as if a pop strap and lane me bro. Bagay dala azino mo pio chains me bro. Bagay dala azio when she is Jay me bro. Sounds like I stand up, sounds like I race me bro. The game as if a pop strap and lane me bro. Hoe de fuck meneer die babatiken wala kan zijn. Hoe leg je dronk en wat is op die mela staan. Dat je ziet dangen wat je wa adja je binnen gaan. Zo zijn moet beat wat je praat, zie je ook niet man. Dan zie je game voor die lieve zelfs die frik. Alles die jou bikker, die jou boele, die jou pit. Of een mis in die klok, of dwars die die nek. Dat is dangen wat gebeurt in mijn plek, ja. En met die ganzen zie je ons daar gestript. En aan die drugs wordt de la aan me getript. As net te jammer om te zien hoe die lijkt is in die gangster way step. Maar die kak kom al weer die gaan nee. Die is een kus van jou topie op jou Danny. Op wie man ben en jou familie. Zeg me hoeveel keer was er geplaatst aan jou. En hoeveel keer was er je lampen dood. Kan ze jou dood, wat nog langs gaan zij die jongens getuig. En ik sta op die bouw, aanmoedelen jou flow. En die weet al, die spoor wordt gezet al. Maar als iemand gaat uitstikken, wordt ze niet mijn broer. Stik hij nee. Waar gaan ze dala azien om op jou chains mee broer. Waar gaan ze dala azien jongens, ze is zij mee broer. Zal zij kan uitstaan of zal je kan race mee broer. Die game as if a pop strap en lane mee broer. Waar gaan ze dala azien om op jou chains mee broer. Waar gaan ze dala azien jongens, ze is zij mee broer. Zal zij kan uitstaan of zal je kan race mee broer. Die game as if a pop strap en lane mee broer. Een paar van mijn broers is dood van die ding. En een paar van hulle is nog banaan. En die wat uitkom is my man. So visualize wanneer eens op die cheeseboot. Wacht een surprise. Want ze gaan thuis met donnen mistakijtje van die baan. En grote bij die kop wordt geslaan. Die zal rondstaan en weer raakt. Soos een atleet op een baan. Maar wat maakt het een zaak? Die man is op een glas in de draad. Ooral in die straat. Op jakke hoek en draai is daar broer. Wat ook in wat slaap. Wat het zijn week maakt. Om enemies te sloten. Alles die een wraak. Away. Waar gaat ze dala azien om op jou chains mee broer. Waar gaat ze dala azien jongens, ze is zij mee broer. Zal zij kan uitstaan of zal je kan race mee broer. Die game as if a pop strap en lane mee broer.